Dit is hem dan, de wielerheld van Sas van Gent. Ronnie Gras, 83 jaar en al jaren fanatiek wielrenner. Kom maar Ronnie! Ja, handieven! Kom maar, rijden ja! Dagelijks legt Ronnie nog vele tientallen kilometers af. En dat vinden zijn dorpsgenoten zo bijzonder dat er een koers naar hem vernoemd wordt. De grote Ronnie Gras van het Sas Kermiskoers ziet zondag het levenslicht. Bekend figuur in Sas van Gent. En ja, 6 jaar geleden werd hij ook geïnterviewd door jullie. Toen gaf hij aan van, ja, ik ga het al wat rustiger aan doen. Maar ja, inmiddels fietst hij, volgens mij heeft hij vandaag weer 70 kilometer fietst Ronnie. Dus ja, vandaar de Ronnie Gras Kermiskoers, de grote Ronnie Gras Kermiskoers in Sas van Gent. En dus krijgt de man die 0 Tour-etappes won, nooit de sterkste was in de Ronde van Vlaanderen en ook geen rol van betekenis speelde in Parijs-Roubaix, zijn eigen koers. Toch was Ronnie Gras vroeger wel degelijk een sterrencoureur. Hij maakte vooral furoren in België. Maar zijn vader wilde niet dat Ronnie veel fietste en dus deed hij regelmatig stiekem aan koersen mee. Dan reed ik naar school en dan zette ik mijn tas onder een bruggetje, onder de Zandstraat. En dan reed ik naar Watervliet, naar de koers en dan reed ik een koers. Ja, en mijn vader las dat in de krant natuurlijk en die was er niet tevreden over. Had u ooit gedacht dat er een koers naar u genoemd zou worden? Nee, nooit aan gedacht. Maar Esmen die belde me op, s'avonds, en die zei, Ronnie, is het goed dat we die koers op jouw naam zetten? Ik zei, ja natuurlijk, waarom niet? He? Hier staat hij. Dat klopt Ronnie. Hier staat de start is bij de bakkerij. De straat uit en dan gaan we de kooi op. Zondagmiddag om 4 uur start de grote Ronnie Gras van het Sas Kermiskoers. En het moet een blijvend evenement worden. Nou, we gaan dat zeker uitbreiden. Ronnie gaf zelf al aan van proberen volgend jaar eens een keer de junioren nieuwelingen. Dus als Ronnie dat zegt. Ronnie zelf is de publiekstrekker van de allereerste editie, maar wordt dit ook gelijk zijn laatste? Nou, mijn overrood opa. Nee, mijn overrood opa is 109 geworden. Dus ja, dan is dat even kijken, hoe te rekenen. Nog 18 jaar hè? Ja, 18 jaar. blijven fietsen. Allemaal blijven fietsen. Zo blijf je gezond van. Ja, dat zou wel hè? Ja, klopt. Dat zou wel hè?